Bonjour! Nou, we hebben een paar wijnranken gekocht, of wijnstruiken, hoe noem je dat? En besloten om ze hier neer te gaan zetten. Hebben ze bijna de hele dag zon. Ja, nu is de zon wat laag, dus dan zie je hier een beetje schaduw. Maar in de zomer is dat gewoon ideaal. Want ze zijn ook een beetje beschut voor de noordenwind. Omdat de schuur ervoor staat. En een beetje beschut voor de tabak die er staat. En de bomen die daar staan. Dus hier komen dan de eerste 3 druivenstruiken van onze kleine wijngaard. Nou, dit zijn de druivenplanten die we gekocht hebben. Het is een Muscat Bleu. Niet dat we daar nou bewust voor gekozen hebben, want het was de enige die ze hadden. Maar hier toevallig in mijn boekje, een mini wijngaard in uw tuin van Wennervader, wat ik denk ik al meer dan 10 jaar geleden gekocht heb. Meer dan 10 jaar geleden. Daar staat hij toevallig in. En hij is, even kijken hoor, vooral geschikt voor windbeschutte standplaatsen aan de spalier op het west of zuiden tot op grotere hoogte. Dus volgens mij betekent dat het een goede druif is voor hier. Zo, ik heb me even kwaad gemaakt. Kwam goed uit, want er was een klant die me een mailtje had gestuurd waarvan ik dacht, nou dat heb ik niet verdiend. En die kwaadheid heb ik even omgezet. Ik heb alle grote, hoe noem je dat, die koeiengraspollen eruit gehaald. En heel veel stro. Dat is enigszins geëgaliseerd. Ik hoop eigenlijk dat ik er nu met de grasmaaier overheen kan. Nou, we zijn een paar dagen verder. En tijd om gras te maaien. Ondertussen is het gelukkig weer goed gekomen met die klant. Bleek op een misverstand te berusten. Zo zie je maar weer hoe dat gaat per mail. Hè. Dan heb je soms misverstanden. Ik kan beter gelijk eventjes even bellen. Maar goed, het is goed gekomen. En ik heb nu gegrasmaaid. De grasmaaier deed in 1 keer na de winter. Nee, die wordt goed onderhouden, hè. Dat is toch wel heel belangrijk. Iemand die een beetje verstand heeft van motoren. Nou, en ik ga nu het gras hier eraf halen. Zeg maar het gemaaide gras. En dan ga ik er nog 1 keer met de laagste stand overheen. En dan ga ik de druivenplanten planten. Dan ga ik ze hier op de helling zetten. Dus dan is de afwatering goed. En het staat wel leuk naast het pad. Dus dan kom je aangelopen zo. Ja, je moet toch een beetje droompjes hebben. Dan kom je zo aangelopen. En dan denk je, oh, wat mooi, die wijngaard. En op de achtergrond het baksplantage. En misschien komt er nog wel een zonnebloemstukje bij. Maar kijk wel. Zo, ik heb de gaten gegraven. En Sander die is bezig met het hekwerk waar ze tegenop kunnen groeien. Gaten moeten ongeveer 20 bij 20 en 30 centimeter diep. En dan moet ik ze opvullen met tuinaarde met compost. Nou, de tuinaarde, dat zijn natuurlijk molshopen die ik verzameld heb, de grond. En de compost, gewoon eigen compost. Nou, dan gaan we ze planten. Kijk, het begint erop te lijken. Nou ga ik nog even een soort kippengaas-kokers maken. Om die plantjes te beschermen tegen vraat van beesten die hier 's nachts rondlopen. Ja, hier heb ik zo'n koker om de druiven te beschermen tegen wildvraat, zoals dat netjes heet. Ik ga hem even kijken of die past. Nou, ik vind het eigenlijk net echt. Heel net echt. Dus die andere ga ik ook even zo doen. Het kippengaas zit er ook omheen. Ik vind dat het er echt, ziet er echt wel leuk uit. Nou, hier moet nog een witte druif komen. Dus dan hebben we 3 rode en 1 witte struik. Nou, de bedoeling is dat dit het wordt, de onderste. Dus 2 verdiepingen. Dan worden draden nog gespannen. Maar ja, dat hoeft het eerste jaar niet. Want het eerste jaar blijft het gewoon zo. Want aan het eind van het seizoen moet het dan weer teruggesnoeid worden. Ik ga het maar gewoon volgens het boekje doen en dan zien we wel. Hop.
Luus.